uns vandaag wat vertellen van het 5e Mose kapitel 16. We reden van, dit is een van die onjaarde vasten wat de Israëlieten door Moses kregen deden. Pastor Quinten hij had al een paar maal gereed over die beetje Mose. En hij vroeg me, ik moet wel in het 5e Mose kapitel 16 deze boodschap brengen. En dat wil ik aan je geschaft hebben. Ja, zowel we reden van de vasten, die Moses, dat ze Moses aangeordend werden en wat hij hem bevelen deed. En die zij houden zullen. Vielleicht vragen we dan, houdt men zo nu nog wat? Wanneer we dan kijken wat Israël mal duizenden jaren terug met Israël verhoudt. En wat zij doen zullen als zij mal rijk werden en dat verspreidde land naar te gaan. Wel, we zijn dat als dat woord God is. Dat helpt ons te leren, eerstens dat er een God is. En tweitens dat hij een gerechter God is. En ook drittens dat God hij is werkelijk bezorgd over alle mensen. En wanneer we dit lezen dan, waar hij met Israël omging, dan kunnen we vielleicht nog meestal een beetje afgensig zijn. Waarom wist hij zich niet zo te ons ook als hij dan te Israël deed? Wel, God is lief. En dan, wanneer we dit nu kijken, wat ons dat geschreven is, dan zien we dat die mensen, die zijn ganz helploos. Ze werden dan en ze zijn nog van deel. Dat is ohne God. Zum Anfang wollen wir lesen die ersten 8 Vers in diesem Kapitel. En dit weer, als ze groot rijk werden, toen in dat land gaan wat verspreken wir. Ze werden al op een lange reis geweest. En nu werden ze rijden om durch den Jordan gaan. En dit was de tijd, wo ze 40 jaar werden in de wüste geweest. En dat was zo, als van het vielleicht de laatste ongerechting weer, wat Moses entgeven deed. Nu zijn we wat hier gekomen, en dit is wat je nu doen zullen van hier aan. En hier, in deze tijd nog, daar leert hij aan de wichtigheid van de vasten, de heldendagen, die ze houden zullen, en dan ook dat gezet. Zo, ik wil nu lezen van vers 1 tot 8. Houd in den Monat Abib dat Passafest voor dem Herrn, jenen Gott. Dat wir im Monat Abib, dat de Herr, jenen Gott, eine Nacht uit Egypten uitbracht. Go naar de stad, dat de Herr, jenen Gott wählen wordt, dat zijn namen door zenden wordt. En je zullen door niets met, geen wieder 3. En merk door dat afpa, voor dat Passafest van jene herden, voor dem Herrn, jenen God. Je zullen door niets met bijeten, dat met heavy en gereed is. 7 dagen zal je brood eten, dat keine Heber erbij heeft, dat is lijdensbrood voor jullie, wens je zo bozig uit Egypten uitvluchten moesten. Dood dit, dat je immer den dag im denk houden, als je uit Egypten uitkomen. Voor 7 dagen zal er keine Heber in jullie ganze Jägen te vingen zijn, er zal geen vlees, wat dem nächsten Morgen überbleiben, van dat Opfer am ersten Abend. Je zal dat Opfer zum Passafest nicht bloß irgendein von jenen Städten opfern. Je zal dat op die Städte opfern, wanneer de Herr jenen Gott wählen wordt, dat je am daar aanbeden zullen.
Die sollen dort tun, wann die Sonne untergeht, an den Tag, als die einmal uit Ägypten kommen. Die sollen das Fleisch auf der Stede kerken, wanneer der Herr jung Gott verjünt wählt, und morgen soll die dann naar jene zelten gaan. Dan verzaast zal je aan je zure brood eten, en am 7. Tag zal je eine Versammlung für den Herrn, jenen Gott, aufholen. Dann soll je keine Arbeit tun. Wollen wir noch einmal beten. Ans Vater im Himmel, wir danken dir für interessante Dinge, die du hast vergehabt mit den Menschen noch für immer. Und Herr, wir sein deine Leib, die da allebei zu sein ist, dass du besorgt bist über die Menschen. Und Herr, da danken wir dir für. Ich soll sie von dir singen, deuten. Für all das, was du für uns getan hast, da wollen wir dir verdanken. Und möchtest du wieder mit uns sein, und wir freuen, Herr, dass dein Geist uns leiden wird, in deine Wahrheit, und wir danken dir dafür in Jesus' Namen. Amen. Das Passafest wird immer gefeiert an den selben Tag, wo wir von der Stelle Freitag in Ostern feiern tun. Und das ist von großen Part von der Welt, ist das eine wichtige Zeit. Und das ist für uns Christen und das ist auch noch einmal so für die Juden. Wenn wir denken dann an die Mennoniten, das sind nicht gerade der Faster, aber besonders wenn sie wieder Post in Kolonien, da haben sie 3 Tage, was sie einmal holen, als Helge. Und das sind, of course, Weihnachten, Ostern und Pfingsten. Und Weihnachten, das ist immer am 25. Dezember, das weten wir alle. Und wenn wir denken dann an die Mennoniten, wo sie das feiern dann, sie kommen alle Truppen, haben Gemeinschaft und so wieder. Aber sie haben nicht sehr viel, vielleicht nicht Weihnachtsappelle stehen, wo dafür wird von gerät wird, was haben diese Helge zu bedienen. Im Großen und Ganzen kommt das doch immer rüber werden. Ein Fast hat immer zu tun mit einem Andenken. Da ist was wichtig, was da passiert ist. Da ist was ganz Besonderes, was die Menschen angeordnet wird, dass sie das da werden auch sollen. Ostern, Stelle Freitag, das ist nicht nur den Sonnenkalender gemerkt, das Weihnachten, das ist gemerkt nur den Mondkalender. Und da werden es das immer, kommt das immer in verschiedene Tage sein im Jahr. Da kann es tätig sein aus März zum 22. Und dann kann es auch gehen bis im halben April. In der Zeit, dann haben wir Ostern. Dann haben wir Pfingsten, wo der 50 Tage Lothar ist. Pfingsten, das meint 50. Und da das stammt da immer, da nur das Ostern ist dann Pfingsten an der Zeit. Das Zweig von Fast, das wir sehen und andenken. Und was das soll tun, das soll die jüngere Generation, oder die jüngere Menschen soll das lernen, was da passiert wird. Und angeordnet. Wo Gott durch Wunder alles Mögliche gemerkt hat. Das soll immer behauptet werden. Und dann lesen wir in 2. Mose 12, Vers 16, finde ich, das sagt. Und wenn das nu so rankommt, dass jene Kinder, jene Frauen, was bedienen diese Helge Deal, dann sagt dort. So ist wie die erste Vers, als wir lesen, den 16. Vers 1, das sagt da, dass wir wohl sich groß bereit wären, über den Jordan zu gehen. Und dann sagt er dort, halt, an den Monat Abib, das Passafest für den Herrn, jenen Gott. Als das passiert, wären al 40 Jahre vorbeigegangen, von da, als sie aus Ägypten rüberkamen. Denkt, wenn wir da mal an denken, dann, die meisten Menschen, die vor 20 Jahren überbieren, die wären alle gestorben. Die wären nicht bei das versprochene Land gekommen. Aber das Volk wäre groß geblieben. Sie vermehrten sich immer.
En dat wir da eens dat zij dat niet herrekenen kunnen velen, dat wir om dat ween dat zij sozusagen Gott een beetje antruwieren, dan als de delegaten mal worden uitgeschickt en komen terug met slechte Nachrichten, dat het wohl aanmerkelijk zijn voor dat land aan te nemen. En dan worden reden zij zich ja ab en deine dingen en dan steht ze kunnen zijn, kijk mal, Gott heeft het gezegd en kijk mal de wunder, wo der ons heeft het hier gebracht, hij wordt ons aldarig zijn. Nou, zij hadden een verlangen, ze willen teruggaan naar Egypte. En dat is wo Gott en dat zeggen dat zij zullen, dat zij dat niet willen merken. Wat door, want ze is dat deiden. Dat Passafest wat ze immer houden zullen niet vergeten, wo ze vrijgemerkt werden, dat wir am Anfang, dat wir de Monat Abib, de Anfang im Jahr, en Franz zal zeggen dat het immer im März oder April. En 2. Mose Kapitel 12 zegt hij zo staat, deze Monat zal voor jullie de Anfang vom Jahr zijn. Abib wird de Anfang van een nieuw jaar immer verehrt. Wir anfangen das Jahr nicht an, das für uns das immer in den Kalender. Da sind anderen gekommen, dass das verehrt nicht so dort geführt wird von der, aber so dort wie in der Bibel steht, dort wie immer der Anfang von das Jahr verehrt und auch der Anfang von dem Monat. Wo sie sich dort tegnen, sie posten immer ab und dann, wenn der Mond ist so wie, dass sie können kleine Strip sein, nu fängt der Mond an zu kommen, dort wie erster Tag. Und da noch rechnen sie sich immer. Gott sagt zu Moses, sei die ganze Gemeinschaft von Israel, dort am 10. Tag von diesem Monat soll in jeder Vater für seine Familie ein Lamm nehmen und dort fortsetzen und dann am 14. dann soll er dort abführen. Wenn so passiert dort, so wird das dann passiert, als sie wieder uit Ägypten rückgetragen. Weil wir weten die Geschichte von Israel, ich nehme mal an, dass sie alle bekannt mit, und dass sie wieder 400 Jahre war in Israel, oder Israel in Ägypten. Und wenn wir nur so eine Zeit kicken, ist dort, da werden viele Generationen, die all wieder durchgegangen in die 400 Jahre. Als zij de hand kwam, werden ze zo bij 70 mensen, dat is wat de Bibel aan zegt. En ze werden al, hadden zich vermeerd en hadden toegenomen en weer nu, dat ze daar en dat, en dat ze werden, yes, in 2. Mose Kapitel 12, vers 37 zegt dat ze weer 600.000, wat plus mannen werden. Zo ze hadden een grote familie, weer al een grote groep geworden van Israëlieten. Als zij eruit komen beiden. Wel, wanneer we dat vergelijken met een Mennoniten van de tijd, 400 jaar, dan moeten we zeggen, wel, dat we nog niet veel meer dan 400 jaar, dat we er nog geen zo'n ding als een Mennonit. Maar dan zien we dat we nog niet losgebroken van de katholieken, wo de Mennoniten aanvangen deiden. Maar wanneer we dan moeten checken, dat ze aanvangen, dat we am Anfang ook maar een harde groep. Als zij mal een prasje trekken, dan werden dan al met een grotere groep geworden. Maar we nu van daar kijken, dan wordt gezegd dat er zijn meer dan 2 miljoen Mennonieten wat er zijn nu in de wereld. Zo wordt al een beetje zwaar zijn dat de talen, dat ze zich verstrijd hebben en bouwt zijn nog aan Mennonieten, ja. Maar zo staat eerst al, ik heb een beetje naar gedaan, maar de krachtjes. Wat kijken de Israëlieten terug nu er 500 in die tijd? Want je wanneer ook zo gedaan hadden als we dat van daar doen, dan heb je eigenlijk een zeer kleine verständnis. Wat het maar alle ontvangen, ja. Maar dat is goed, man, vielleicht is er nog een oorzaak voor, besonders van God en dingen leren wil, wat er zeer wichtig is en wat de mensen alle leren zullen, dat we eens stelt hij dingen af, ook wat we worden behoudelijk zijn, dat zij dingen niet zullen vergeten. Als Gott ein Bund macht mit Abraham, erstens mal, als er noch keine Israeliten wären, dass wir al mehr als 500 Jahre das alles passieren, wo sie nu würden in das Land hineingehen.
En we lezen dat in 1 Mose kapitel 15, wo de Herr reden, en dan zegt hij dit. Als hij den Bund met me zei, dan zei de Herr, op vereerst worden deze nog komen, vreemde zijn, dat we zien nog komen, in een land wat niet eerd is. Daar worden ze skloven zijn, en ze worden slecht behandeld worden. Dit wordt 400 jaar zijn. Nu, Lothar hebben het al van verteld, dat passiert alles zo. Dan zeggen we dan, God, die weet de tijd. Wens hij is alwetend. Hij zegt dat een van alles, van aanvang. En dat is schwer voor ons te verstaan. Jeremia kapitel 31, vers 33, daar staat, lang terug zei ik, wat komen wordt, dat komt van mij. En wordt bekend gegeven, dan deed ik dat met eenmaal plaatselijk. God heeft dat dingen eenmaal afverhaft. Wanneer we bekend zijn met wat de Bijbel leert, dan hebben we vaak al een beetje zo een venster waar we kunnen durchkijken. We kunnen al zien wat naar gaan gaan. Ik denk me nu zo aan de Israëlieten. Dit wens te hadden gehad en hadden dat gelezen, wat God zei. Nou moeten ze gaan zeggen, kijk maar, nu zijn de 400 jaar durch. Nu waar we hier uitkomen uit het land. Dat hadden ze dan al goed op merken, ja. Wel, we zeggen, hij deed op eenmaal dat hij wat plaatselijk. We zeggen, dit is ons God, den we dienen willen. En die ons leeft. Bless his name. Wel we zien hem prijzen. Voor dat wat hij al deed. We willen vielleicht vragen, nou, wat moet het dan nu loten? Van God aanzet wat nog passieren wordt. Of wat passieren zal. Moeten we ons daar niet recht merken? We worden oppassen. En dat is meest alles wat we van vertalen worden vielleicht. Ja, ik glaube, we worden ons damit beschäftigen. Maar weet je wat hij zegt ons? Wat er komen wordt. En wat er nog passieren wordt. Ja, hij zegt ons niet graag de tijd. Hier gebruikt hij niet dat woord 400 jaar. Hij zegt, we zullen rijk zijn. En dit leven zeer veel meer. Wieder, wens al vele dingen weer in ervaring komen, waar we nog een paar weer even zijn. Jezus hij spaart ons aan, dat we zullen naar tekens kijken. Een zeer goed exempel wat we maar zijn, dat is, wanneer hij reden, dan zegt hij, kijk naar de boom, wanneer ze een knappes krijgen, dan weet je dat de zomer is dichtbij. Wat je nu in deze laatste tijd hebben, dat waar ik zijn. Ik weet dat wanneer ik uitkijk en denk, oh, de boom, de knappes, die gaan onze dik te lopen. Weet je, vandaar is de zomer door. En de bladeren zijn alle gewassen. En dat is een beetje een gelijkenis wat hij gegeven deed, waar we zullen afpassen. Wat meint dat? Hij meint, we worden dingen zijn die er passieren, wat er geprofeteerd zijn door ons, waar we niet gedaan hebben, hoe we zijn. En we teruggaan naar de Passafest. De Passafest bedient eerstens dat eind van de slaverij. Zij worden door Wunder Gottes vrijgemaakt. En dit passiert indem dat een lam geslacht wordt. En dat bloed wordt, waarom de deur gestrikt aan beide zijden en boven. En dit raad eind van de doodengel, die door kwam en die dat gerecht bracht in Egypte, waar alle eerstgeborenen sterven deden. En dit wie ook doordat, wo zij schließlich vrijgesproken werden. Dat geeft ons ook een beeld, waar God de welt durch dat bloed van dat lam vrijmaken wordt van de zin. Van de slaverij van de zin, wil we zeggen. Zo staat, vaste bieren symbolisch ook. Dat we niet bloos van wat er passiert weer.
die geben Andienungen, wat noch kommen wird, Lothar. Paulus hat ja uns meierlichte über ihn im Neuen Testament, sagt in Kolosser Kapitel 2, Vers 16 und 17, lot jünd nu von keinem dat je wessen schwor merken, wat je eten en drinken sollen, oder wonen heldedeel je holen sollen, oder über Niemond oder über Sabbat. Dit wären alles Schattenbilder von dort, wat noch kommen soll. So, der hat eine Bedienung, mehr als bloß die Begebenheit selbst. Wir dürfen uns nicht selbst Dinge uitdenken. Wir wollen lieber bekannt worden mit dort, wat uns Klarheit geeft en een Wort, wat wir können vertrauen vom Horten. Bibellehrer sagen, dass ein Drittel von der Bibel ist immer verbunden mit Prophezeiungen. Die Vater geben uns auch Licht von vielen Dingen, was noch kommen wird. Ein großer Port, was all ganz genau erfüllt ist, und man bedenken ganz besonders an das Passafest, dass wir Jesus in erst kommen. Und da können wir viel überreden, wo wir nicht Zeit nehmen von der, aber so viel Worte angegeben, was er wissen deut, zum Beispiel, wo er wird geboren worden, von wo er wird kommen, wo er wird abwachsen, und wo er wird im Krieg gehen, dass wir alles al klar gesagt im Alten Testament. Und was der dort? Nu kijken we terug en zeggen we, dit geeft ons de zekerheid. Dat wat hij verspreken deed, dat houdt hij. Dat is interessant, want we denken dan aan dat lam, dat zij te zien zaten deden am 10e dag en am 14 dat slachten deden. Weer dezelfde dag, de 14e, als Jezus door het kruis ging, stelle vrijdag voor ons. Er zijn vele dingen wat er gewoon nooit te zien van dit. Wo ervaringen verken een bediening gaan van dat vast. Er zijn einer der naam ab, der sagt, er zijn 40 zo'n dingen wat we kunnen nozien, wat de vaster immer hier brachten. Und für sonst habe ich keine Zeit auf so eine Zeit, als wir hier haben. Aber wenn wir denken, dann so das Lamm am 14. geopfert wird, so wird Jesus geopfert für den Sinn. Und wir werden freigesprochen von der Sklaverei, von der Sinn. Keiner darf von der ins Sklav sein zu der Sinn. So als Israel auch frei gemacht wird. Das sind verschiedene Dinge, die passiert sind, immer an denselben Tag, wo die Anweisungen geben und wo mit ähnlichen Dingen zu tun haben. Ich dachte, ich würde ein verheben hier. Und das ist von der Bibel, die Bibellehrer, die das sagen, dass die 10 Geboten, die Gott Moses gab, in 2 Steinertafeln geschrieben, dass wir sagen, eine große Begebenheit, aber dass wir denselben Tag, was am Steine gegeben worden, 1400 Jahre later, dass der Heilige Geist ausgegossen wird. Und das ist, was wir Pfingsten nahmen. In Jeremia Kapitel 31, Vers 33 sagt es dit. Den neuen Bund, den ich mit den Israeliten merken war, wann die Zeit erst kommt, ist dieser. Ich will mein Gesetz en aan nangeben en aan dat op dat hart schrijven. Dat eerste Gesetz, dat schon op Steinertafel. En wat deed dat weiß die Menschen, keiner kann das houden, wo sie stehen deiden en Gott seine Jegen wird. Aber was heißt das in das Hart anschreiben deid, dann weiß ein Staat, dat aan Christus kan we dat houden. We kunnen reden van, er werden je 3 fases wil zeden, en wat ze allemaal houden deiden. Er werden 3 wat ze voor 7 deel houden deiden. En actually de laatste dat we de tabernacles,
dat weer dat, op die zijde dat loofbodem vast. Dat weer het laatste vast, wat zij im jaar 4 deden. En dat deden ze immer voor 8 jaar. Dat vangt aan een Sabbat, en dan ging dat 30, wat den 30 nächsten Sabbat. So weer 8 jaar. In 5. Mose kapitel 16, vers 16 sagt er, 3-mal im Jahr sollen alle Männer vor dem Herrn kommen, auf die steht, die dort wählen wird. Und wir weten dort, das wordt Lothar Jerusalem. En David zijn tijd. De laatste vast zal erinnern, dat er 4 moet houden voor 40 jaar in de weste gereisd. En waar hij in Zelten gewoond hadden en gemoved werden. En ze zullen hiervan leren ook, wat dat passiert weer en waar ze moet weer in dat verspreide land naar je komen. En dan, wat deden ze dan? Wel, dan moeten ze weer van daar naar Wormel voor campen. Dan gingen ze je bij daaruit, wo immer dat weer. En of course, de mannen die zullen dan naar Jeruzalem komen, zoals ze hier zeggen dat, wat ze 3-mal het jaar deden. En wat ze stelden zelden op. En dan leefden ze daarbij en dan dachten ze aan, dan zullen ze ihre Kinder dit ook duidelijk merken, wat er moet passiert wird, dat ze het alle klar hebben. Ze zeggen dat de Israëlieten zijn de beste van het kamp om dingen in denk houden wat er passiert is moet. En vielleicht heeft dat ermee te doen, dat zij aangeschaft wordt, dat zij dat immer zullen houden. Ja, zo staat er wieder. Weil wir sagen, durch das Blut von dat Lamm, dat er geslacht wordt en dat Blut aangestrikt, wordt Israël gered. Durch das Blut von dat Lamm, Jesus Christus, zijn we ook vrij geworden van de slaverij, zoals we al zeiden. 1. Kronieken kapitel 7, vers 22 zegt het dus dit. Dat is zo, wer vom Herrn gewählt wordt, als hij gelooft weer, is am Herrn ein freier Mensch. Ist das nicht wundervoll? So will Gott anstellen, das Lamm Jesus Christus. Amen. Johannes 3,16. So viel als am Annehmen, der heeft hij, ik zal vielleicht sagen, so hat Gott der Welt gelebt, dat all die, der an einem je Leben nicht verloren gehen, aber dat auf je Leben haben. In verschiedenste Wege schafft Gott, wat uns manchmal vielleicht ein bisschen schwer ist zu verstehen. Aber mit den Menschen ist das so, er ist immer mit uns gewesen. Und er ist von der mit uns. Er hat das versprochen. Er hat uns in so viele verschiedene Wege gesagt, dass wir ihm wirklich vertrauen. Was ich hier gestern, das ist eine von meinen Nichten, der hat sehr große Zeit, der ich gelebt habe, auf 5 Operations gehabt und soll nur noch einen haben. Und ich vertelt sie dort zu eine von ihren Freunden. Und das halbe von dort ist boos schwer und wat van de grote wij daar hebben. Dat andere halve dat is, wo sie Gott danken dat hij immer abhält und dass sie kan froh zijn daarbij. Want dit heeft alles te doen met zo'n dingen. Want we wirklich dem Herrn vertrauen, de schwere tijden, daar kan doch noch Frieden sein. Und da ist Hoffnung, da ist Licht. Wir sind nicht im Düsteren. Wow, weil wir das da proben zu leben, dass der Herr wirklich kann sein Namen verherrlichen durch uns. In verschiedene Weise schafft Gott. Von dann aus der Heilige Geist ausgegoten wird, schafft er in uns. Wenn wir Jesus annehmen, dann kommt der Heilige Geist in uns näher. Und dann sind wir geworden Eva, dass er in uns wohnt. Sind wir immer geworden Eva? Weil uns ist das für viele Tiden, oder viele Menschen auch immer, vielleicht nicht sehr klar zu alle Zeit. Gott will uns dann brücken. Wir sollen sein Tempel sein. Und dort dabei wohnen kann. Und wir sehen dort, als Paulus davon reden, dass
dat weer dat de Korinther, der had vielleicht ook een beetje een probleem, dat klar te verstaan. Hij zegt dus dit, in 1. Korinther 3, vers 16. Weet je niet, dat je God zijn tempel zijn, en God zijn geest in je woont? Ja, want zij waren ja toch Christen, en zij hadden dat aangenomen. En ik glaube, we kennen ons deze dingen zijn, en God dafür dankbaar zijn, en God openbaart zich in zo'n wij ons, waar hij ons kan vrouwmerken en zo weer, dat we dat weten, jo, hij leeft in ons. Wenn wir Jesus haben angenommen, dann haben wir Leben. Und wir wollen das immer haben. Er sagt, wir haben das ewige Leben dann. De Vater, die sie führen sollen, und dat je sagt ook, de openbaren, wo unvollkommene Menschen sind, aber de openbaren, dat dan ook immer, dat de Hoffnung ist. En ik wil hier de vrouw aan de worship team, en ze willen opkomen, waar we hier afsluiten. Maar nog een paar versen lezen, die zijn dus dit. Paulus had in Römer 7, vers 9 van dit gezag, van dat wat er passiert. Hij zegt, ik leefde in een tijd ohne dat gezag, aber als dat gezag kwam, leefde ze op en ik starf. Dat meint dan, dat gezag wijst ons, wer wir wären. En dan sagen wir dort, wo wir stehen, für Gott, getrennt von ihm. Dat gezag wijst, wo wir stehen, für den gerechten Gott. En dan lezen we in Römer kapitel 6, vers 23, dat loon dat de zin tut, ist der Tod. Gott überschenkt das ewige Leben in Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Wir haben noch beten zum Schluss. Vater im Himmel, wir danken dir in dieser Stunde. Du bist wirklich ein großer Gott. Du hast uns so klar gemacht und du hast genug in dieser Welt. Wir seien genug in dein Wort, dass wir alles können lernen von dir. Aber du sagst, du hast noch mehr, du hast auch die ganze Natur, was die beschrieben hat. Und Herr, wir wollen abkicken mit dir und wir wollen dir danken. Und möchtest du uns helfen, dass wir alle Klarheit haben, du lebst in uns Hort. Und wir danken dir dafür in Jesus' Namen. Amen.